Efficiënter vervoer, een bus die een tram wil zijn en praten over Parkinson. Dag dames en heren, dit is het nieuws van dinsdag 7 april. Oud-stadsprins Odin en enkele Tempeliers gingen afgelopen zaterdag naar de kinderboerderij in Daalhof. Geheel volgens het Tempeliersmotto plezier en chariteit werd daar een cheque overhandigd. We zien eigenlijk heel goed op dat we een heel chic en leuk bedrag hebben. Want we maken de Gnamertse Zaterdag €1000, 1991 cent. Naast de gift van de Tempeliers kregen de beheerders van de kinderboerderij nog een cheque. Het alternatieve carnavalsclubje Tempeliers 2.0 uit Wolder overhandigde nog eens een bedrag van €222. En tot zover het nieuws van vandaag. Programma's ziet u terug via onze Facebookpagina of op rtvmaastricht.nl. Bedankt voor het kijken, een hele fijne avond en graag tot morgen.